Goeiedag, welkom in het Prinsenhof. Ik ben Rick, ik ben vandaag uw molenaar en rondleider en ik ga u van alles vertellen over deze pelmolen waar we gerst tot gort pellen. Maar allereerst iets over de video. Deze video is opgenomen in 360 graden virtual reality. En de bedoeling is ook dat u even rondkijkt. Dus u kunt ook achter de camera kijken, u kunt gewoon het beeld heen en weer schuiven. U hoeft niet de hele tijd naar mij te kijken en kunt u mooi kijken wat er nog meer te zien is in deze molen. Goed, het verhaal van dat pellen, dat begint hier in de schuur. In deze schuur lag het gerst en gort opgeslagen. Nou, dat gerst dat werd aangevoerd, onder andere per boot, werd hier binnen losgestort en werd hier opgeslagen. Dat lag hier tot 1,5 meter hoog. Ik sta hier in het gangpad en ook hier waren allemaal van die kassen. Daar werd het allemaal opgeslagen. En er werd opgeslagen totdat er genoeg wind was. Want we hebben vanaf windkracht 5 ongeveer nodig om goed te kunnen pellen. Dus dat duurt natuurlijk wel even. Vandaag is het helemaal windstil, dus vandaag gaat het helaas niet. Maar goed, dat geeft ons wel een goede kans om even goed in de molen rond te kijken. Want nu is het niet zo gevaarlijk als we naar boven gaan. Gaat u mee? Daar zijn we dan in de molen. Zoals ik in de schuur vertelde, moet dat gerst gepeld worden tot gort. Dat pellen houdt in dat we het schilletje eraf halen. En daarvoor hebben we een aantal dingen nodig. Het meeste gebeurt boven. Maar toch gebeuren hier ook nog wel wat interessante dingen. Als jullie achter jullie kijken, dan zien jullie hier ook nog van die vakken die gevuld kunnen worden met gerst. Want die hele molen lag vol. Nou, dan zien we hier de blauwe wand. Dit is de waaierij, zoals we hem noemen. En die blauwe wand, dat is nog wel een dingetje. Want die wordt pas aan het eind van het proces gebruikt. Dus die ga ik nu niet uitleggen. Dat komt later. Maar het is wel fijn als jullie hem onthouden. Dus blauwe wand, dan weten jullie dat ik het over dit ding heb. Dan hebben we hier de Jacobsladder. Het ding is namelijk dat dat gerst dat wordt boven gepeld. Nou, we doen dat natuurlijk met grote hoeveelheden tegelijk. Dus we willen dat niet allemaal die trap op sjouwen, want dat is ontzettend zwaar werk. Dus daar hebben we de Jacobsladder voor uitgevonden. Dat zijn 2 buizen. Er zit een lopende band eigenlijk in, met bakjes eraan en die tilt elke keer zo'n beetje zo'n handje gerst naar boven. Door deze buis gaat hij naar boven, door die buis gaat hij naar beneden. Maar ook daar kunnen jullie boven veel meer van zien. We hebben hier de weegschalen om het gewogen gerst af te wegen. Met vrij zware gewichten, want we doen het natuurlijk niet voor 1 kilo. En dan gaan we maar naar boven. Zo, we zijn hier op de Maalzolder. Hier gaat het dan echt gebeuren. Hier kunnen we gerst tot gort pellen. Maar eerst wil ik u nog even wat laten zien. Ik had het beneden over de Jacobsladder. Met die lopende band en de bakjes. Dit is hem. Er mist af en toe een bakje. Maar dit zijn de bakjes. En ze zijn dus best wel groot. Dus er gaat heel veel gerst er naar boven. Nou, dat gerst dat gaat naar boven. En dat komt hier in de trechter. Lopen jullie mee? Dat komt hier in de trechter. En daar zal ik zo meteen wat meer over vertellen. Ja, dat gerst dat komt dus in die trechter terecht, die jullie hierboven zien. En daar wordt het ook maar weer opgeslagen. Er kan heel veel in die trechter. En dan wordt het gezeefd. Dat wordt hier in de koude harp gedaan. Dit is een grote zeef die heen en weer gaat. En die sorteert het en die haalt het vuil er meteen uit. Want dat gerst kan dat van het land af. Maar er zat natuurlijk wel eens wat vuil tussen takjes, steentjes, andere dingen. Dat werd er hier uitgehaald. En dan kan het uiteindelijk gepeld gaan worden. Nou, hoe doen we dat nou? Dat gerst, dat storten we in deze trechtertjes, in deze karen, zoals we ze noemen. Die staan bovenop de stenen. Er staat er daar eentje bij de koppel. En hier staat er eentje. Nou, jullie zien hier die molenstenen. Die liggen hier in de vloer. Die draaien ontzettend hard rond. Ongeveer 200 keer per minuut draaien ze rond. Nou, als we dan hard genoeg gaan, trekken we de schuiven open van elkaar. Dan valt alles op die steen en dan wordt het naar buiten geslingerd. Nou, dan zien jullie een ring eromheen zitten, om die steen. En dat is dit pijlblik. Nou, dit pijlblik dat is een soort rasp. Dat is vrij scherp. En elke keer als dat korreltje er langs loopt, haalt het iets van het schilletje eraf.
Nou, dat doen we 2 tot 3 minuten. Anders wordt het te warm. En als het na 2 tot 3 minuten klaar is voor die ronde, dan trekken we de schuif open. Dat onderbreekt de kring. Dan valt het hier beneden onder de vloer in een emmer. Die emmer kunnen we pakken en die kunnen we naar deze harp brengen. Dit is de warme harp. Nou, we gooien het er daarboven in. En de eerste keer dat we pellen, dus de eerste keer vanaf gerst dat we pellen, zeven we het en leggen we hier boven dit grote gat, leggen we een deksel. Zodat eigenlijk alles hier op de vloer valt. Dat slaan we weer een tijdje op. Als we een hele berg hebben gepeld, dan gaan we voor een tweede keer pellen. Want het probleem is dat die eerste keer, die stuift heel erg. Er komt heel veel stoffen vrij, dus dat willen we vooral de eerste keer zoveel mogelijk achtereen doen, want dan zijn we er maar vanaf. Dan ligt het hierboven, gaat het weer in een trechter. Trekken we het schuifje weer open, valt het weer op de steen, wordt het weer 2 tot 3 minuten gepeld, gaat het weer de warme harp in. En dan gaan we echt zeven. Nou, hoe doen we dat nou? Deze zeef schudt net zoals die koude harp. Schud gewoon heen en weer. Er zitten 3 zeeframen in en dan valt het in 3 vakken. 1, 2 en 3. Die zijn natuurlijk wat moeilijker te zien, want het zit een beetje verstopt. Maar het valt in 3 vakken en dan valt het naar beneden naar de waaierij. Nou, en ook daar zien jullie weer vak 1, 2 en 3 waar het uitkomt. Dan is er vooral heel veel lucht nodig, dus er moet een hele flinke luchtstroom zijn. Dat kunnen we of met een molen doen, of we kunnen dat met de hand doen. Dan hebben we een grote slinger, kunnen we mee draaien. Nou, dan sorteert de waaierij het weer in 3'en, dus in grof, middel en fijn. Want het grofste is het zwaarste, dus het valt meteen naar beneden. Wat lichter is, dat valt steeds verder weg. En het allerlichtste, dus dat is het stof en het afval, dat valt in die grote kast. Dat wordt daar opgevangen en dat kan dan gebruikt worden als veevoeder. Dan is nog steeds niet alles klaar, nog steeds niet alles goed gepeld. Dan gaat het gewoon weer naar boven en dan gaat het gewoon weer wordt gewoon weer verder gepeld met de peilstenen. Weer een paar minuten gaat het weer door die zeef. En dat proces herhaalt zich totdat we gort hebben. Dan is het dus uiteindelijk dat hele schilletje is er vanaf. En dan kunnen we het eten. Maar goed, die molenstenen die worden op een of andere manier aangedreven. Die moeten natuurlijk ronddraaien, anders doen ze het niet. Dus daar kunnen we nu naar gaan kijken. En we kunnen straks nog naar de stelling om te kijken hoe we de molen bedienen. Maar we gaan nu eerst even naar boven. Goed, de volgende zolder op de molen is de ravenwielzolder. En hier worden de molenstenen aangedreven. Dat grote wiel dat jullie daar zien, dat is het ravenwiel. Dat wiel dat draait altijd mee. Als de molen draait, draait dat wiel. Nou, die kunnen we 2 van die molenstenen aandrijven. Dat doen we met die kleine wieltjes die jullie hier zien. We hebben er 2, eentje aan deze kant, eentje aan de andere kant. En die kunnen we in het werk zetten of niet. En met in het werk zetten bedoelen we schuiven ze een klein stukje op, waardoor de tanden elkaar raken en dan gaat hij meedraaien. Dan hebben we ook nog een wiel helemaal daarachter, dat is de dooieman. En die dooieman die wordt gebruikt om de touwsnaren aan te drijven. En met die touwsnaren kunnen we de zeven weer laten bewegen. En zo wordt hier eigenlijk alles verbonden. En die grote spil die daar naar boven gaat, dus die grote rechtopstaande balk, die gaat helemaal de kap in. En daar wordt hij aangedreven door de molen. Nou, dan gaan we maar een zolder naar boven. Zolder zoals we dat noemen, geen verdieping. Maar voordat we dat doen, daar zien jullie nog een grote houten kist. En dat is nog steeds een deel van die trechter. Dus die trechter is echt ontzettend groot. Maar goed, de rest gebeurt boven. Zo, de volgende zolder is de luizolder. Hier wordt de Jacobsladder aangedreven. Dat zien jullie hier. Dat is dat kleine tandwiel wat ook weer met die speel wordt aangedreven. Dus die Jacobsladder die draait hier rond en hier keren die bakjes zich om. Dus hij gaat hierdoor naar boven. Hij keert daar bovenom, gaat hij daardoor naar beneden. Door die schuine buis die jullie daar zien,
Daar valt dat gerst, dat valt naar beneden in de trechter. Nou, verder gebeurt hier niet zoveel op deze zolder. Behalve dat jullie daar nog een vat zien. Nou, dat vat dat is wel grappig. Dat vat is een blusvat. Daar zat vroeger water in om brand te blussen boven. Bijvoorbeeld als de rem te heet werd, dan kon je hem daarmee blussen. Nu zit er geen water meer in, want we hebben gewoon een moderne brandblusser. Dat gaat natuurlijk veel makkelijker. Maar hij zit er nog wel. Nou, dat is altijd wel even leuk om te bekijken. Die zal ik boven ook nog even laten zien. Maar dan gaan we nu de kap in. In de kap, daar gebeurt wel veel. Zet jij je geluid uit? Ga maar naar beneden. Nou, daar zijn we dan. In de kap van de molen. Hoger kunnen we niet. En hier worden de krachten van het Wiekekruis overgebracht naar die speel waar ik het eerder over had. Nou, hoe gebeurt dat nou? Het Wiekekruis zit aan die zijde van de molen. Ik pak even een aanwijsstokje. Zit vast aan de as hierboven. Een grote gietijzeren bovenas. Daar zit het grote wiel omheen. En dat wiel dat draait natuurlijk rond als de as ronddraait. Nou, die drijft dan dit wiel aan, die zit aan de speel vast en de speel gaat verder naar beneden. Maar zoals jullie nu zien, staat de molen stil. Want we kunnen hier natuurlijk niet zijn als hij draait, dat wordt te gevaarlijk. Maar we kunnen hem, hij staat nu stil omdat er geen wind is, maar hij staat ook op de rem. En dat is natuurlijk ook heel belangrijk, want we hebben een rem nodig. En hoe werkt dat nou? Nou, buiten, konden jullie zien, kan ik aan dat touw trekken. Dat beweegt deze stok. Die stok, de vangstok, beweegt de vangbalk, deze grote balk. En de vangbalk, die trekt uiteindelijk 4 van dat soort houten blokken die jullie daarboven zien. Houten blokken, strak om dat wiel heen. Nou, en door de wrijving stopt de molen dan staat hij stil. Zo'n vang werkt alleen maar, zoals we het noemen, de vang. Als de molen vooruit draait, niet als hij achteruit draait. Dus om ervoor te zorgen dat hij niet achteruit gaat draaien, hebben we hier de pal, een soort ratel. Als de molen nu achteruit wil draaien, valt de pal er een stukje verder in. En op een gegeven moment kan hij dan niet meer verder. En dan kan hij ook niet meer verder naar achteren. Nou, verder zien we hier in de kap het kruiwerk. Want we moeten de molen op de win zetten, kruien. En dat kan vanaf deze ring. Dus alles wat boven deze ring zit, draait 360 graden rond als het nodig is. En deze kap glijdt op klossen, dus op houten blokken, met wat blik erop om het allemaal wat soepeler te laten draaien. Maar zo kunnen we dus die hele kap ronddraaien. Nou, ik denk dat jullie nu een aardig beeld hebben van hoe dat hier in de molen werkt. Ik ga jullie nu meenemen naar buiten, om nog even te laten zien hoe dat dan buiten gaat, dat kruien en het laten draaien. Dus ik zie jullie zo. Zo, we zijn nu op de stelling van de molen. En op de stelling kunnen we een aantal dingen doen. We kunnen de molen op de wind zetten. Dus dat betekent dat als de wind draait of de wind is gedraaid, dat we de wieken naar de wind moeten richten. Dat kunnen we doen met het grote rad. Nou, dan kunnen we ook nog de zeilen op de wieken doen. Voor als er weinig wind is, heb je meer zeil nodig. Maar goed, zoals jullie nu zien draait hij. En dan lukt het natuurlijk niet. Dus dan moeten we hem eerst stilzetten. Nou, dat stilzetten kunnen we doen met dit grote touw. En dit grote touw, dit touw gaat naar boven, naar die stok die jullie daarboven zien. Die stok gaat naar binnen, de kap in. En daar hangt dan een grote balk onder. Die balk kunnen we laten zakken. En als de balk zakt, dan trekken we houten blokken om het grote wiel heen boven. En dan zetten we de molen stil. Ik zal het even voor jullie voordoen. Nu staat de molen stil. Nou, dan kunnen we in principe dus die molen op de wind zetten. Dat doen we met dat grote rad. Jullie zien hier een asje met touw eromheen.
we aan het rad draaien, dan draaien we het touw om die as en kunnen we die hele molen, de hele molenkap kunnen we dan omtrekken. We haken het touw aan die witte oogopstelling vast. En dit touw, dit is het borgtouw, want die staart moet wel goed vastzitten. Nou, dan hebben we ook nog dit touwtje, dat is de trekvang, eigenlijk een soort van handrem voor de molen. En aan de andere kant hebben we nog een ander touw en die is om de pal, dus de achteruitdraaibeveiliging, om die in het bovenwiel te laten. Maar dat laat ik jullie zo meteen nog zien. Ik zal hem weer laten draaien en dan kunnen we weer naar boven. De molen draait weer, dus we kunnen naar boven. Goed, we laten de molen draaien door aan dat grote touw beneden te trekken. En dan zien jullie die grote balk aan de rechterzijde zien jullie omhoog komen. Als ik naar links loop, dan gaat de balk naar rechts en kan ik hem op de duim leggen. Dus dan wordt hij omhoog gehouden door een metalen duim. Nou, dan laten we die molen een tijdje draaien. En jullie zien ook dat als je hem van de vang afhaalt, dus van de rem afhaalt, dan gaan die houten blokken een stukje naar buiten, zodat dat wiel vrij kan draaien. Als we hem dan weer stil willen zetten, dan tillen we hem voorzichtig van die duim af. En dan laten we hem voorzichtig zakken. Dus dan trekken we die balk, die laten we naar beneden zakken en dan trekken we die blokken ook weer om dat wiel heen. Nou, en als dan eenmaal die molen weer stil staat, dan hebben we die trekvang. Dat is dat touwtje bij die vangbalk. Die kan ik ook nog naar beneden trekken. Die zien jullie nu. En we hebben die achteruitdraaibeveiliging, de pal. Die zit linksboven in het wiel. En die zien jullie daar bewegen. Nou, nu staat die molen veilig vast. En kunnen we in principe de zeilen ervan afhalen. Goed, we zijn nu aan het eind van de video. Jullie hebben alles van de molen kunnen zien. We zijn helemaal de molen in geweest. Vrij uniek kijkje, want zover komt nooit iemand. Zeker niet als hij draait. Maar ik zal nu laten zien wat er van over is van dat pellen. Hier begonnen we mee, met gerst. En dit is uiteindelijk waar we mee eindigen, met gort. Nou zien jullie, hier zit nog veel stof in. Dit moet nog een keertje door de waaierij. Maar goed, er staat nu geen wind, dus dat kunnen we niet doen. Zo, die zitten dicht, voor de muizen. Als jullie in de buurt zijn, kunnen jullie altijd langskomen als de molen geopend is. En kijk daarvoor op de website voor de actuele openingstijden.